shit, I wait. Gang, size. So fuck of aan nummers en nummers. Stand uit met mijn dingen en spinnen. Zij blokken naar maken zo van een gehonderd. Praat kak op mijn naam en dan top ik of aan een gekees. Die hele stabere is hier naar mijn sixen. Mijn tickets zijn ready voor action. Mijn tickets zijn ready voor action. Mijn tickets zijn ready voor action. Ik het hele stabere is in mijn sixen. Spin ik aan op beek na. Mijn beat beats spinnen aan een bam na. Zo ik geen eens om bitte fokken zijn niet. Van ik is aan de fokken doen en ik ga je man. Ik ga ze doen en ik ga hem zeggen als hij na pushy. Wipe ik zijn hoes en hij is zijn doosie. Ik zal hem schieten zijn kop. Poel het gaat hem zijn stad en zijn reeksen. Hij moet niet fokken met mijn die hele stapel is hier bijna mijn fucking sixen. Zij kan me zien dat mijn tickets zijn ready voor action. Zo hoe kan ik fokken met pushy. Ik wipe aan zijn neus en hij is aan het doosie. Wipe aan zijn neus en hij is aan het doosie. Praat kak op mijn naam en los ik op brainless. Maar niet fokken met mij en zij kan zien ik het hele stapel is hier bijna na pinsen. Ik ga fokken met een pissen en tinten. Zij kan zien dat jullie staat tension. Jullie staat tension, jullie staat tension. Ja, altijd zo man, ze niet fokus aan mij. Sprang hij dan aan man. Size.